Ja. Zo. Sinterklaas leest hij dat jij uit Engeland komt. En dat je een groot voetbalfan bent. No. Yes. Barcelona. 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 No? Hey, Barcelona! Hey, Manchester United. Manchester City. West Ham. West Ham United. Yes. Nee. Even kijken. Tottenham. Tottenham. De Spurs. Yes. Maar Sinterklaas kan een klein liedje uit Engeland. Walking in the weekend wonderland. Dat was over de voorbeeld. Nee, dat was van Manchester City. Maar zij zijn nog een beetje van de knokkerigste. Nee, in Engeland is dat niet zo. Is dat niet zo? Nee. No piping, no. There is no fighting to No? Nee, no fighting. She coming for the voetbal. Not for fighting. Oké, Sinterklaas, als dit zegt. Ja. Ik sla altijd berichten op de televisie, Sinterklaas, als ik hier bij u speel. Ja, maar dat zijn andere. Daar doe jij niet aan mee. Oh, dat is goed, Sinterklaas. Dat is heel goed. Heb je ook nog wat? Ja, je kan nog wel vragen van een liedje, maar dat denk ik niet dat dat gaat lukken. Oh, ja. English song. Do you want to sing a song, please? Zingen English song. Come on. Yes. What's the Ja, Spurs? over het Spurs. No. What's the Spurs song? Really know that I can sing. A Christmas song. Yeah, a Christmas song. Christina Aguilera. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.